Hallo, ik ben Margot Kersing en ik doe onderzoek naar datagedreven werken in het domein werk en inkomen. Steeds meer gemeenten gaan datagedreven werken in het domein werk en inkomen. Datagedreven werken betekent eigenlijk gewoon dat ambtenaren in de uitvoeringspraktijk en beleidsmakers steeds vaker inzichten gebruiken en beslissingen nemen op basis van het analyseren van data van burgers. Dat kan bijvoorbeeld door middel van datagedreven technologieën, zoals informatieregistratiesystemen, dashboards en algoritmes. Ze verwachten dat ze door datagedreven werken hun werk beter kunnen doen en ze meer uitkeringsgerechtigden naar een baan kunnen helpen. Nou, dat klinkt natuurlijk heel aantrekkelijk, maar ervaren uitkeringsgerechtigden dat ook zo? In deze video zal ik de resultaten presenteren van mijn onderzoek naar de ervaringen van uitkeringsgerechtigden met het datagedreven werken van hun gemeente. Om goed datagedreven te kunnen werken, hebben gemeentes data, ofwel informatie van burgers nodig. Want datagedreven technologieën werken alleen goed als de data correct, compleet en up-to-date is. En dat is in eerste instantie ook wat uitkeringsgerechtigden merken: dat de gemeente om heel veel informatie vraagt. De meerderheid van uitkeringsgerechtigden ervaren de interactie met gemeentes rondom die vraag naar informatie als erg onprettig. Ze hebben het idee dat door het datagedreven werken de ongelijke machtsrelatie die ze toch al ervaren tussen hen en de gemeente alleen maar groter wordt. Of, zoals ze het zelf verwoorden, ze voelen zich behandeld als crimineel of als kleuter. Dit komt omdat ze zich aan de ene kant verplicht voelen om informatie te geven als de gemeente daarom vraagt, omdat ze bang zijn om hun uitkering kwijt te raken. Ze hebben het gevoel dat de gemeente hen niet vertrouwt en dat de gemeente hen vooral ziet als mogelijke fraudeurs of als crimineel, in plaats van als mensen die op zoek zijn naar werk. Aan de andere kant krijgen ze niet altijd informatie van de gemeente als zij daarom vragen. Ze hebben dan vaak het gevoel dat ze als kleuter worden behandeld en dat de gemeente ze niet serieus neemt. Ik zal dit wat verder uitleggen. Dit citaat is kenmerkend voor uitkeringsgerechtigden die zich als fraudeur of als crimineel behandeld voelen. En deze persoon zegt het volgende: het is vanuit de gedachte dat iedere uitkeringsgerechtigde een crimineel is. De hele participatiewet is gebaseerd op het gevangeniswezen, toch? Het zijn allemaal criminelen. Dat was de mindset. En dat heeft dus ook met deze datavraag te maken. Het is ook die dwang. Je bent een slaaf. Je bent gewoon een gevangene. Nou, deze respondent verwoordt het vrij heftig, maar deze ervaringen komen in bijna alle interviews terug. Deze mensen ervaren het verzamelen van hun persoonlijke informatie door de gemeente als stressvol en vinden dat het niet in verhouding is met het doel. Ze hebben de indruk dat de informatie die ze moeten delen met de gemeente niet relevant is voor hun recht op een uitkering en dat die informatie vooral wordt gebruikt om ze op fraude te controleren en maar zelden helpt om ze weer aan het werk te helpen. Daarnaast hebben ze het idee dat het beeld wat door de data wordt geschetst helemaal niet overeenkomt met hun eigen realiteit. Het legt volgens hen de nadruk op zaken die niet belangrijk zijn en negeert de zaken die wel belangrijk zijn voor hun reïntegratie. Omdat gemeenten wel beslissingen nemen op basis van data, leidt dit voor hen vaak tot problemen en frustraties. Maar kunnen gemeentes zomaar om alle informatie vragen die ze maar willen? In hoeverre de gemeente wettelijk toegestaan is om bepaalde informatie te vragen, is nog steeds een punt van discussie, omdat de participatiewet en de AVG, de Algemene Verordening Gegevensbescherming, op gespannen voet met elkaar staan. In artikel 17, paragraaf 1 over de inlichtingenplicht in de participatiewet staat het volgende: de belanghebbende doet aan het college op verzoek of onverwijld uit eigen beweging mededeling van alle feiten en omstandigheden waarvan hem redelijkerwijs duidelijk moet zijn dat zij van invloed kunnen zijn op zijn arbeidsinschakeling of het recht op bijstand. Nou, die term redelijkerwijs laat veel ruimte voor individuele interpretaties door ambtenaren over in hoeverre zij bepaalde informatie wel of niet mogen vragen. Deze verplichting staat in contrast met centrale principes van de AVG, zoals dataminimalisatie, beperkte gegevensbewaring, doelbeperking en beperkte verwerking van data. De tegenstrijdige eisen in de AVG en de Nederlandse Participatiewet, in combinatie met de grote vraag naar data door gemeentes door het gebruik van datagedreven instrumenten, zorgt ervoor dat uitkeringsgerechtigden een zwakke juridische positie hebben ten opzichte van de gemeente.
Uitkeringsgerechtigden die zich als kleuter behandeld voelen, hebben de indruk dat de gemeente hen niet serieus neemt en dat ze weinig invloed hebben op hun reïntegratietraject. Ze gaven vaak aan dat als ze om informatie vragen of een vraag over een beslissing van de gemeente hebben, ze meestal geen duidelijk antwoord krijgen. Het is voor hen vaak niet duidelijk wat voor informatie de gemeente over hen verzamelt, waarom ze die informatie verzamelen en wat ze daarmee doen. Een voorbeeld hiervan is een van mijn respondenten die nu budgetcoach is, maar vroeger ook uitkeringsgerechtigde was en helaas ook slachtoffer van de toeslagenaffaire. Zij belde de gemeente 2 keer met dezelfde vraag. 1 keer deed ze zich voor als de cliënt die zij hielp als budgetcoach bij dat buurthuis. En 1 keer belde ze naar de gemeente met dezelfde vraag, maar dan in haar eigen rol als budgetcoach. Ze zei daarover het volgende. Ik heb gebeld als budgetcoach, maar ik heb ook gebeld als een moeder. Nou, van die laatste ben ik niet blij hoor. Je wordt daar gewoon niet serieus genomen. Oh, wat weet de moeder nou? Ja, dat zeiden ze echt tegen mij. Ja, maar u weet dat helemaal niet. Nou, van die laatste werd ik niet vrolijk, want alsnog, als professional, word ik serieuzer genomen. Veel uitkeringsgerechtigden geven aan dat ze door de vraag naar informatie van de gemeente emotionele en administratieve lasten ervaren. Wat betreft de emotionele lasten hebben ze ten eerste het gevoel dat ze hun privacy helemaal kwijt zijn doordat de gemeente zoveel persoonlijke informatie vraagt. Ten tweede dat ze de controle over hun leven kwijt zijn door de ongelijke machtsrelatie met de gemeente, omdat de gemeente beslissingen over hen neemt op basis van de data in plaats van samen met hen. En ten derde dat ze door de gemeente tegengehouden worden in hun persoonlijke ontwikkeling en zoektocht naar een baan, omdat ze verplicht worden door reïntegratietrajecten te doen die volgens hen helemaal niet nuttig zijn. Er is volgens hen zelden aandacht voor waar ze echt behoefte aan hebben. Eén respondent vatte dit als volgt samen. Je hebt dus een beetje het gevoel dat je de regie van je leven kwijt bent. Dat zij een soort van de baas over jouw leven zijn of zo. En dat jij ze dankbaar moet zijn dat je geld krijgt. En je weet wel dat het allemaal niet klopt, maar ze brengen het wel eigenlijk op die manier. Ja, ik denk vooral dat je ook gewoon toch een beetje dat psychische element moet meenemen. Wat het gewoon doet dat een instantie, dat je daar dus afhankelijk van bent. Dat je niet weet op wie je boos kan worden als er dingen misgaan gewoon. Dat de impact op je leven gewoon super groot is. Ik heb een beetje het idee dat 10 jaar van mijn leven een soort van ontwikkeling stil heeft gestaan of zo. En dus dat is natuurlijk super heftig als je daarover nadenkt. De administratieve lasten ervaren ze vooral in ten eerste het constant bewijzen door middel van het aanleveren van informatie dat je geen fraudeur bent. Nou, en dit zijn bijvoorbeeld mensen die met een tasje medicatie en brieven van de huisarts en de psycholoog naar een afspraak met de gemeente komen. Ze zijn zo bang om hun uitkering kwijt te raken dat ze het idee hebben dat ze constant moeten blijven bewijzen dat ze niet kunnen werken. Ten tweede hebben ze het idee dat ze regelmatig moeten checken of de gemeente geen fouten maakt in bijvoorbeeld hun beslissingen over een uitkering of het verrekenen van hun uitkering als ze parttime werken. Ze hebben de ervaring dat de gemeente vaak fout maakt of regels niet goed toepast en dat het ze heel veel tijd, moeite en energie kost om dat te controleren en recht te zetten. Maar hoe gaan ze hier dan mee om? We hebben gezien dat uitkeringsgerechtigden 4 tactieken gebruiken in de omgang met de vraag naar informatie door hun gemeente. Behagen, bevechten, terugtrekken en hulp van buitenaf vragen. De eerste tactiek is het behagen van de gemeente, door alle gevraagde informatie te geven, in de hoop dat ze hun uitkering niet kwijtraken. Deze uitkeringsgerechtigden voelen een constante druk om te bewijzen dat ze niet kunnen werken en geven daardoor meer informatie dan nodig is. De tweede tactiek is bevechten. Deze uitkeringsgerechtigden hebben een strijdlustige houding ten opzichte van de gemeente en geven alleen informatie als dat strikt noodzakelijk is. Ze willen alles zwart op wit hebben, zodat ze daarop kunnen terugvallen als de gemeente fouten maakt. Ook proberen ze persoonlijk contact met de ambtenaar af te dwingen, omdat ze niet als een nummer in het systeem behandeld willen worden, maar als mens. De derde tactiek is zichzelf terugtrekken. Deze uitkeringsgerechtigden willen eigenlijk gewoon met rust gelaten worden door de gemeente. Ze proberen zo min mogelijk persoonlijke informatie te geven, omdat ze de vraag om persoonlijke informatie, controles en heronderzoeken als buitenproportioneel invasief ervaren.
De vierde tactiek is het inschakelen van hulp van buitenaf. De meeste uitkeringsgerechtigden hebben de indruk dat de gemeente hen niet serieus neemt en schakelen daarom hulp in van professionals van buitenaf, om zo toch de hulp te krijgen die ze nodig hebben. Maar wat moet je als gemeente nou met de resultaten van dit onderzoek? Op basis van de ervaringen van uitkeringsgerechtigden doen we de volgende aanbevelingen voor de gemeentelijke uitvoeringspraktijk en beleid. Als eerste, besteed meer aandacht aan de persoonlijke situatie van mensen. Uitkeringsgerechtigden hebben het idee dat er meer nadruk ligt op het verzamelen van hun data in plaats van op aandacht voor hun persoonlijke situatie. Ze hebben vaak het idee dat standaardoplossingen worden aangeboden op basis van data die niet echt helpen, maar dat ze pas echt nuttige hulp krijgen op het moment dat de ambtenaar aandacht heeft voor de persoonlijke situatie. Zorg dus dat de nadruk ligt op de vraag: wat heb je nodig? Ten tweede, leg meer de nadruk op persoonlijk contact. Mensen met een uitkering ervaren het contact met gemeenten als onprettig en onpersoonlijk en de toon in brieven van heel veel gemeentes ervaren ze als onvriendelijk, bedreigend en inhoudelijk moeilijk te begrijpen. Ze hebben vooral behoefte aan een persoonlijk contact met één vaste contactpersoon die op een duidelijke en respectvolle manier communiceert, zodat het mogelijk is om een vertrouwensband op te bouwen. Daarnaast is het goed om ervoor te zorgen dat, als brieven worden gestuurd, ze inhoudelijk begrijpelijk en vriendelijk van toon zijn. En dan ten derde, wees transparant en maak besluiten begrijpelijk. Het is voor mensen met een uitkering vaak onduidelijk waarom de gemeente bepaalde besluiten neemt. Daarom bevelen we aan dat gemeenten duidelijk aangeven welke persoonlijke gegevens worden verzameld, voor welke doeleinden ze worden gebruikt, wie er binnen de gemeente toegang heeft tot persoonlijke gegevens en hoe beslissingen worden genomen op basis van deze persoonlijke gegevens. Zo, dat was het. Als je meer wilt weten over de persoonlijke ervaringen van uitkeringsgerechtigden, lees dan of mijn onderzoek of deze boeken van Gerard Sangers en Stella de Zwart. Heb je nog vragen? Stuur mij dan even een mailtje. Bedankt voor jullie aandacht en tot een volgende keer.